Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over de verschillende soorten pastels. En dat zijn er heel wat. Om te beginnen heb ik hier Conté à Paris. Er staat hier 12 kleuren voor landschap, maar er zitten ondertussen ook wel kleuren voor portret in. En je ziet, het zijn vierkante staafjes, tamelijk klein. En het zijn harde pastels. Dus met deze pastels kan je kleine of fijne lijntjes vormen. Nu, je kan ze ook op de zijkant gebruiken. Op die manier. En ik gebruik die voornamelijk in opzet. Ik gebruik altijd of bijna altijd harde pastels in mijn opzet. Waarom doe ik dat nu? Wel, je ziet, als ik hier pastel aanbreng, dan zitten er nog heel wat gaatjes in waar verdere lagen op kunnen inhaken. Als je met heel zachte pastels begint, dan vult de tand van het papier zich veel te vlug. Dus ik raad het echt aan om met harde pastels te beginnen. Dan heb je hier ook nog een ander soort. Dat zijn hier zachte pastels. Er staat erop soft pastels. Maar dit is een tamelijk goedkope pastel. Die jaxel is ook vierkant van vorm. En ik voel direct, oké, dit is ietsje zachter dan de Conté à Paris. Maar je kan ook lijntjes plaatsen met de boordjes van deze zachte pastels. Dus dit waren de jaxel. Deze leg ik even opzij. Dit zijn hier pastels van Staedtler. Is ook niet zo duur. Dit zijn ook zachte pastels en zoals je ziet, ze zijn weer vierkant. Ik ga eens misschien hier een blauwe gebruiken. Wat je dus merkt is, zelfs al is dit geen super zacht pastel, dat hij toch vlugger de tand van het papier vult dan bij deze harde Conté à Paris. Dus je hebt ze in alle soorten kleuren. En dan heb je nog de duurdere pastels. Zoals het pastel van Rembrandt. Dan heb je pastel van Bloks. Dit is pastel van Sennelier. En dit is pastel van Giraud. Van deze vier zijn Rembrandt pastel de minst dure. Dan heb je Bloks, dan heb je Sennelier en de Giraud zijn van een duurdere soort. Maar ze werken allemaal even goed. Stel,
je wil nu een pasteltekening beginnen. Ik begin met een harde pastel. En eventueel kan je reeds met deze harde pastel een laag aanbrengen. Maar je ziet, het vult niet echt het blad papier. En dat is goed om in je eerste lagen niet al te veel pastel op te brengen. En dan ga ik dikwijls over naar een zachter pastel, maar niet te zacht. Stel het is een groene appel. En dit is hier onze slagschaduw. Dan kan ik eventueel overgaan naar een zachter pastel. En je ziet, wanneer je een zacht pastel gebruikt, dat je niet veel hoeft te doen om kleur op je papier aan te brengen. Dit is het pastel van Staedtler. Ik ga eventjes een andere kleur nemen. En je ziet, het gaat ook, maar er wordt ietsje minder kleur afgegeven dan met de pastels van Sennelier. Je kan eventueel opteren om niet in je tekening te wrijven. Maar indien je dat wil, kan je natuurlijk met je vingers gaan wrijven in het pastel zelf. Maar ik zou toch aanraden om dit niet al te veel te doen, omdat het je tekening nogal dood maakt. En wanneer je ziet van ik heb echt wel te veel gewreven in het pastel, dan kan je altijd eventjes met een beetje pastel er opnieuw overheen gaan, zodat je opnieuw die glinstering van het pastel krijgt.
Het is dus ergens, of het zit ergens tussen schilderen en tekenen in. Hoe maak je nu, of hoe breng je nu pastel op? Wel, je hebt het reeds gezien. Je kan gewoon met de kant van het krijtje werken. Je kan natuurlijk ook met het boordje werken. En wanneer je een klein detail wenst, dan kan je ergens een hoekje zoeken om op deze manier kleine beetjes pastel aan te brengen. Wens je nu je handen niet te gebruiken bij het wrijven in het pastel, omdat die echt wel heel vuil worden natuurlijk, dan kan je kiezen voor zo'n applicator. Wordt verkocht voor panpastel, maar dit kan ook natuurlijk bij gewone pastels. Er zit hier een soort mousse op. En dit kan je vernieuwen wanneer dit volledig verzadigd is met pastel. Is wel heel erg prijzig, vind ik persoonlijk. Maar het werkt wel heel goed. En ik heb het idee dat het soms beter werkt dan de handen, omdat je het pastel meer in het papier wrijft. Dan heb ik hier ook nog iets anders aangekocht en dat noemt een color shaper. En het is ook een soort mousse. Maar kijk, als je heel veel wrijft, gaan ze heel rap kapot. En dit kan je dan eventueel nog gebruiken als je schildert om bepaalde textuur in je verf aan te brengen. Maar werkt even goed als dit. Nu, het lijkt op een soort make-up sponsje. Ik heb dit nog niet geprobeerd, maar dat zal ik zeker in de toekomst doen. Om ergens goedkopere make-up sponsjes aan te schaffen en te blenden met make-up sponsjes. Dan kan je natuurlijk ook nog hier een doezelaar gebruiken. En dit werkt ook heel goed. Dus dit zijn 3 manieren om te doezelen wanneer je de vingers niet wil gebruiken. Naast pastelkrijt heb je dan ook nog pastelpotlood. Ik had dat hier eventjes opzij gezet. En je hebt ook heel verschillende merken. Dit is hier Durance. Dit is hier Daler Rowney. En dit is Conté à Paris. Nu, wat heb ik nu gedaan? Ik heb alle groenen bij elkaar gezet. Ik heb hier alle gelen en alle bruinen en oranje bij elkaar. En hier heb ik alle roden en blauwen bij elkaar. Voor mij is dat gemakkelijk werken, omdat ik direct weet, oké, ik heb vooral rood nodig. Ik neem deze doos en voilà, al mijn roden zitten bij elkaar. Je hoeft dit niet te doen, maar anders moet je natuurlijk steeds gaan switchen tussen verschillende dozen in. En dat lijkt mij niet zo makkelijk. Een pastelpotlood kan je echter niet met een gewone scherper scherpen. Dus hoe doe je dat? Stel, je neemt deze potlood
En dan ga je met een breekmes gewoon het hout eraf halen. Heel voorzichtig. Het is een klein beetje oefening. Ik haal daar niet te veel hout vanaf, omdat het soms nogal makkelijk breekt. En dan kan je met schuurpapier er een tipje aan schuren. Dus op die manier kan je alle pastelpotloden gaan scherpen. Dus het is een klein beetje werk en ja, het heeft een klein beetje behendigheid nodig. Maar dat is ongeveer de enige manier om een pastelpotlood goed te scherpen. Want je zal zien als je dat met een gewone potlood doet, dat ze nogal geneigd zijn om af te breken. En wat heb je dan nog nodig? Dat is papier natuurlijk. Een klein ogenblikje. Ik ga dat hier allemaal opruimen en dan kom ik met papier. Ziezo, opgeruimd staat netjes. Laten we het hebben over papier, wat we kunnen gebruiken bij pastel. En dit is er eentje van en dit is Canson Mitaine. Het is een gewoon papier, het is niet gelaagd. En het heeft een honingraatachtige structuur. Zie je die honingraat niet graag, dan kan je eventueel de achterkant gebruiken van het papier, die nogal glad is, maar ik heb dit ooit gebruikt en het gaat wel. Het enige nadeel vind ik van dit papier dat je het echt wel moet gaan fixeren, want zoals je ziet, je wrijft het er gemakkelijk weer af. Dus dit is een probleem, want na fixatie kan je wat van je kleur verliezen of kan de kleur wat donkerder worden. Van ditzelfde merk heb je dan ook het Canson Mitaine Touch. En dit is een ander soort papier. Want hier ligt een laag op en heeft een fijne structuur, waardoor dus het pastel beter op het oppervlak ingrijpt. Wens je niet te gaan fixeren, dan zou ik aanraden van toch iets gelijkaardigs te gebruiken. En je kan er ook met water op werken, wat nog een voordeel is. Hier zie je dat je dus water kan gebruiken. Mede ook omdat het tamelijk dik is. Het is 350 gram. Je hebt ze ook in allerlei maten. En je hebt ze in allerlei kleuren zoals je ziet. Ik heb er al heel wat van gebruikt. Dus bepaalde kleuren zijn gewoon reeds opgebruikt. Maar ik vind het wel mooi van kleur. Dus dit was Canson Mitaine Touch. En dan heb je nog pastel mat. En ik moet zeggen, pastelmat is wel echt mijn favoriet. Je kan er met water op werken.
want het is ook 360 gram. Het heeft een heel fijne speciale structuur. Je voelt bijna niet dat er een structuur in zit. Het grijpt wel zeer mooi je pastel. En je hoeft niet te fixeren. Je kan bijna niet fixeren op pastelmat. Heb ik me laten wijsmaken, dus ik heb het nog niet uitgeprobeerd. Er bestaat een bepaalde soort fixatief die speciaal is voor pastelmat. Maar ik fixeer gewoon pastelmat niet. Omdat het eigenlijk niet nodig is. Dus je hebt ook heel veel verschillende kleuren. Dit is hier een witte. Enzovoort. En je hebt iedere keer een schutblad daartussen. Wat wel heel interessant is. Want dit schutblad kan je dan gebruiken om je werk te gaan bewaren. Dus dat is ook wel heel interessant dat dit erbij zit. Maar je hebt nog andere soorten. Dit zijn hier 2 staaltjes pastelkaart van Sennelier. Heeft ook een zandige ondergrond. Is wel ruwer dan hier het pastel of het Canson Mitaine Touch. Het grijpt heel goed in op het oppervlak. Maar je kan er niet met water overheen gaan. Dus dat is een nadeel als je dus met water wil werken tijdens je pastel. Dan heb je ook nog iets van ampersand. Nu, dit is een gessoboard. Dit is om op te schilderen, maar je hebt ook iets gelijkaardigs om met pastel op te werken. Ik heb er ooit 2 gekocht en ik moet zeggen, echt waar, ze werken perfect. Het is een heel speciale methode om dit plankje te gaan voorbereiden. En ja, het is een aanrader, maar heel erg duur. Dan heb je nog UArt pastelpapier. Heeft ook een laag, een bepaalde structuurlaag. En dit heb je in verschillende soorten ruwheid. Ik heb er hier nu nummer 400, 500 en 600, wat de minst ruwe zijn. Maar je hebt ook 100, 200, 300, wat echt heel erg ruw is. Het is natuurlijk een keuze als je graag op dat soort papier werkt. Persoonlijk werk ik niet graag op zeer ruw papier. Nu, ik heb het geprobeerd met 400 en 500. En wanneer je dus je handen gebruikt of je vingers om het pastel uit te wrijven, gaat het niet zo goed. En krijg je echt van die blaren op je vingers. Dan heb je nog een soort papier en dat is Hahnemühle velour. En het woord zegt het zelf, het is velour. Het is een heel speciaal papier. En you love it or you hate it, zeggen ze. Persoonlijk vind ik het wel interessant om het dus uit te proberen. Ik heb er verschillende tekeningen op gemaakt. Momenteel heb ik er geen meer. Het is zo dat je ook je pastel bijna in het vloer moet gaan duwen. Dus het is een heel andere manier om te werken dan wat we gewoon zijn met pastel. Dan kan je natuurlijk ook je papier zelf nog voorbereiden om er met pastel op te werken. Dit is wel de minst dure manier om het te doen. Dit is hier Clear Gesso van Liquitex. En het staat er zelf op. Dus for acrylic, all pastels and other
Paint Medium. Ik heb er hier eentje voorbereid en je voelt en je hoort waarschijnlijk, het geeft echt wel een zanderige ondergrond en je kan er met pastel op werken en je ziet, het grijpt echt wel zeer goed in je papier in. Dan heb je ook nog Pastel Ground van Golden. En ik heb dit ook uitgeprobeerd. Dit is hier met Pastel Ground van Golden. En je hoort ook opnieuw, het is een heel zanderige structuur. En ik heb geprobeerd om met verschillende materialen een ondergrond te zetten. Dus droog, met water verdund, gewoon met waterverf, met verdunner en met een olieverfwash. Dat zijn dus allemaal ondergronden wat je kan gebruiken om daar een pasteltekening te gaan opzetten. Ziezo, beste mensen, dit was wat uitleg in verband met het materiaal dat we ter onze beschikking hebben wanneer we met pastel werken. Hopelijk vonden jullie het interessant en tot nog eens. Dag!